Er is haast wel 10 jaar hoe praat, maar de laatste 4 jaar er ik echt hard om werken. Het bevaarbaarmeisje van de noordelijke Alverstede-route. Dat deal wie ontnoot daar een obstakel in de 200 kilometer lange legendarische route. Oh, we zijn heel lang heen. We zijn in maai klaar. Tenminste, zo 4 klaar dat de boten er weer trokken. En ja, we zijn dus nog met de afronding van de werkzaamheden bezig. De laatste bregen wordt verhegen en nu het laatste stuk vaarweg verbreedt zich voor Jeppie. En ja, dan kan de vlag uit wat dat betreft. Als ik het bijvoorbeeld door 200.000 kub groen verzet had, ja, meestal had hij misschien net een beeld bij, maar er zijn bijvoorbeeld 30.000 vrachtauto's. Ja, om even een te aan hoeveel groen dat er dan verzet wordt. In totaal is er 100.000 kub hout, dus houten damwand is er geplaatst. Ja, dat zijn natuurlijk gigantische pakketten hout. De groenverwerving ik wel een spannend onderwerp, want je moet maar 84 partijen alle jaar mij eruit komen van hoe komt het eruit te zien. En wat betekent dat voor mij? Dus de ondernemer moet erbij komen kennen, moet er balans rieden. Er moet groentransportplak vinden, dus we moesten weten dat ze bagger hebben of net, of dat ze groen hebben of net. Bij een Lietse 50 moesten we groen aankeepje. Nou ja, dat soort dingen hebben we wel tijd nodig en je moet er maar eruit komen. Dat is wel een spannend onderdeel. Er is één boer die inderdaad nog net bereid is om te verkeerpen. En dat rent nou via een onteigeningsprocedure. 6 gemeenten en de provincie hebben hege verwachtings van het project dat er om 28 miljoen euro mee moeite is. Want in Noordwest-Friesland zitten ze te springen om toeristen. En mensen die het onder route vanzelfs haar een yield uitjouwen. Nou, wij rekenen hier op 5000 bootjes per jaar. Die er doorheen komen, die er gebruik van maken. Een boot van 2,40 meter kerst er altijd onder terug.